zet van de camera. Ja? Hallo, Wat is er? ik had de tekst gezien. Ja? Ik vroeg me af of u misschien even uw verhaal met mij zou willen delen. Welk verhaal? Nou, het verhaal achter het kussen. Dat is gewoon van T-Mobile. Echt waar. Die tekst is van T-Mobile. Maar u heeft een keukentrapje met een kussen voor uw deur. De keukentrapje is omdat ik heel moeilijk van dat afstapje kan. Dus dat trapje dat staat er eigenlijk de hele dag. Het trapje is om van dit afstapje af te komen. Ik kan heel moeilijk lopen. En het kussen dan? Ja, dat moet ik luchten. Oh. En die tekst hier is van T-Mobile. Ja, dat dan. Maar waarom heeft u de tekst dan hier opgeplakt? Om dat andere mensen te laten zien natuurlijk. Er wordt te weinig gedeeld. Er wordt te weinig gedeeld op de wereld. Mag ik u vast een hand geven? Nee, dank je. Niet? Nee, liever niet, want ik heb last van mijn hand op het moment. Oh. Ja? Dus u wil verder ook niet uw verhaal met... Wat moet ik hier aan delen? Nou ja, Kijk, het is toch logisch. Ik probeer de zaak een beetje fatsoenlijk te regelen. Ja? Ja, en dat doe ik dus op mijn manier. En ik wil sommige dingen kenbaar maken en andere dingen niet. Oké? En dan tot slot het bakje met 2,50 erop. Waar is dat voor? Ja, dat is om te verkopen. Maar, Dus dit bakje is te koop voor 2,50. ja. En welke Dat tekst is heeft... een bepaald merk porselein. Oh, op die manier. Friesland. Wat zeg je? Friesland. Nee, ik ben de naam ook kwijt. Ja, Het staat is er... een heel duur merk. Oh, Ja. er staat Friesland op. Oh ja, dan zal het dat wel zijn. Oké. Oké. Ik had nog heel veel vragen, maar volgens mij wil u niet, hè? Ik heb op dit moment heel weinig tijd. Ik ben bezig met een aantal dingen. Ik ben heel druk bezet. Oké. Ja? Nou, ja, jammer. Ja. Veel succes Ja, met dat- alles. Ja, Tot ziens. dat heb ik wel nodig. Op een andere manier als ik denk. Ja, maar we hebben allemaal wel een beetje geluk nodig in het leven, toch? Ja. En sommige mensen krijgen dat gratis en anderen niet. Die moeten een kommetje verkopen voor 2,50. Ja? U moet de eindjes aan elkaar knopen. Ja. Ja. En de tekst hier hè, op het blauwe bord, wat heeft daar gestaan? Want ik kan het nu niet meer lezen. Daar staat live to free. Maar ik moet nog een paar houtjes opnieuw erop doen. Ik zeg dat ik heb hartstikke weinig tijd. Live to free is mijn bedrijf. Oh, Ja. en wat is de core business van uw bedrijf dan, Live to Free? Meneer, ik woon hier vanaf 87 Ja. en ik ben nooit anders geweest dan boekhouder. Boekhouder. Ja, vreemd hè? Maar, dat is misschien vloek in de kerk, maar moet een goede boekhouder dan bakjes voor 2,50 verkopen? Om de eindjes aan elkaar te knopen? Als er weinig werk is en als er mensen zijn die mijn werk gestolen hebben, ja, dan moet ik bakjes gaan verkopen voor 2,50. Dus u bent opgelicht? Ja. Ja, niks aan te doen. Ik bedoel, ik probeer er nu het beste van te maken. En er is niemand die helpt. Niemand. Op de hele wereld is er niemand te vinden die ook maar 1 keer helpt. En misschien, nou ik weet zeker, die tekst die er staat, die heb ik dus gekopieerd van T-Mobile. Van een kaart die ik van hun heb gekregen. En delen, wie deelt er nog wat? Zijn er genoeg mensen die uw verhaal kennen? Nee, natuurlijk niet. Om iets met u te... Ik ben gewoon opgelicht en ik ga dat niet uitgebreid toelichten en weet ik veel hoe dat in elkaar zit. Want dat verhaal is ondertussen al jaren oud. Maar als mensen iets van hun wilde met u zouden willen delen, Ja? dan zouden ze toch uw verhaal ook moeten kennen. Als er te weinig mensen zijn die uw verhaal kennen, dan zal er ook niet zo gauw iemand iets met u delen. En wij zijn van de Limburgse TV. Ja.
En, Venray, TV Venray? nee, L1. L1. De Limburgse omroep. Maar hoe komt u dan erbij om hier te stoppen? Ja, dit is u heeft een opmerkelijke voorgevel, mevrouw. Met een bord waarvan de tekst... Niet helemaal klopt, ja. Live to... Nee. Kijk, ik zal dit bord uitleggen. Het is Live to Free en hieronder staat B. Ja, Ja, B is de school hier tegenover, die heet De Hommel. B is bij. bij. Zoals Ja. in Maya erbij. Ja. Bij, Hommel, daar slaat het een beetje op. En dan Live to Free. Ja. Waarvoor leven we eigenlijk? Zijn we nou vrije mensen hier of niet? Ja, dat vraag ik me ook wel eens af. Juist. Kijk. En ja. Kijk meneer, als ik mijn verhaal van de laatste iets meer dan 3 jaar op zou schrijven, ben ik 6 weken bezig. Van 's morgens 5:30 tot avonds 11 uur. En als ik dat vertel, nou ja, doe maar even een gemene deler, dan denk ik dat ik 2 dagen achter elkaar aan het praten ben. Nou, dat houdt geen mens vol, hè. Maar ook al heeft u de tekst van een bedrijf, een telecommunicatiebedrijf waarvan we de naam niet meer gaan noemen, geleend, laat ik het zo zeggen. Ja, die heb ik even geleend. Wat Die verwacht doe ik dadelijk weg. sinds wij aangebeld? Zijn we trouwens de eerste die Nee, aanbellen? dat doe ik altijd. Ik heb hier vaker teksten neergezet. Ik heb het voor het raam geplakt, dingetjes. Maar niemand ziet dat. Ja, wij. Want iedereen scheurt hier gewoon voorbij. Dus niemand ziet dat. En dat is een van de redenen dat ik dat wat opzichtiger buiten de deur zet. Kijk, want ik had op het raam, ik heb reclame gemaakt voor de SP, voor samenwerking hier in Venray, de politiek. Maar niemand zag dat. Dus heb ik dat weer allemaal verwijderd op 1 tekst na, die op mijzelf betrekking had. Dus die heb ik heel lang laten hangen. Dat is de tekst voor het raam. Nee. Die tekst voor het raam, dat is toch geen tekst? Wat zegt u? Dat is een foto. Die hier voor het raam hangt. Ik ga hier heel snel even kijken. Niet het raampje dicht doen, hè? Hier de foto, kijk. Dat is gewoon van... Die had ik wel gezien. Nou ja, die Die- plant staat in de kamer te bloeien. En normaal bloeit hij met Kerstmis. En nu bloeit hij met Pasen. Heel bijzonder vind ik dat. Dat is nog nooit Kijk, voorgekomen. en dat- nee, dat is- Sinds u hem hebt. sinds ik hem heb, heeft hij altijd met Kerstmis gebloeid. Of daaromtrent. En nu bloeit hij met Pasen. Kijk, daar leef ik van. Dat is delen. Dat, is delen. Want dat vindt u zo bijzonder dat u dat vind met ik anderen wil delen. ja, maar niemand die daarop reageert. Ik Wij, moet het eerst zeggen. Ja. ja, wij zijn, mevrouw, wij zijn echt serieus. Ja. Ik bezweer het u op mijn blauwe ogen. Nee, echt, zonder gekheid. Dit programma wat wij maken, Ja. dat bestaat bij de gratie van de verhalen van gewone mensen. Ja. En als wij ergens iets zien waarvan wij denken van dit is bijzonder, Ja. dan willen wij dat graag in de geest van die tekst, willen wij dat delen Ja. met onze kijkers. Ja. En nogmaals, ik sta nu al even met u te praten. Ik vind dat u... En er staat een fotograaf. Ja, dat is een cameraman, want zo werkt dat nu eenmaal bij Ja. dit programma. Maar ik vind dat u bent een bijzonder mens. Want u vertelt dingen net even iets anders dan de meeste mensen dat doen. En dat maakt mij nieuwsgierig. Als u mij nou wilt verontschuldigen, ik ben een heel druk bezet mens. Ah, Ik ben de hele dag bezig. Vanmorgen ben ik 7:15 opgestaan. En het wordt vanavond, nou pak een beetje 10:00, 10:30 voordat ik kan zeggen zo van nou kan ik rusten. en wat doet u dan de hele dag? Ik ben zeer druk bezig met allerlei dingen te regelen. Want ja, je weet het, dus het is niet zo gemakkelijk meer als jaren geleden om dingen te regelen. Kijk, bijvoorbeeld met die teambal.
heb je dan een abonnement van 35 euro, sturen ze jou een rekening van 35,37 €. Niet om moeilijk over te doen, die 37 cent, maar er zit een reden achter. Dan mail je naar datzelfde bedrijf en dan krijg je een of ander raar antwoord, zo van, ja, maar dat hebben we u al een keer gezegd. Nou ja. Maar wat was de verklaring die u kreeg voor die 37 cent? Dat hebben we u al een keer gezegd. En wat had... En inderdaad, 3 maanden geleden is hetzelfde gebeurd. Ja. En toen zeiden ze, ja, er was iemand ik had spelletjes of wat dan ook. Nou, ik doe nooit geen spelletjes. Zie ik eruit alsof ik spelletjes doe. U wil eigenlijk alleen maar bellen? Bellen? Ik hou niet van bellen. Oh, maar waarom heeft u dan een abonnement met die club? Is dat voor het internet? Voor het internet. Ah, oké. Ja. Dus dat... ja, en toen kreeg ik de maand daarna een rekening van 50,37 €. Een beetje vreemd. Ja. Zoals gezegd, we gaan u niet langer ophouden, want u bent een druk bezet mens. Dat heeft u een paar keer verteld. Vindt u het goed als wij dit gesprek, waarbij u eigenlijk niet in beeld bent geweest, als wij dit gesprek, omdat ik het toch wel... Ik ben even in beeld geweest. Toen ik het raampje opende, stond die film, de cameraman daar. Ja, vond u dat vervelend? Maakt me niet uit. Vindt u het... Kijk, u kunt dat wat mij betreft rustig op L1 uitzenden. Dat moet u gewoon zelf weten. Ik vraag me alleen af wat ik daar nu bijzonder aan ben. Nou, ik zal u vertellen dat in de meer dan 1000 afleveringen die we gemaakt hebben, dat het nog maar zelden voor is gekomen dat bij een gesprek, wat ik toch wel heel bijzonder vind, dat de persoon in kwestie eigenlijk van de 12 minuten die het programma altijd duurt, 11 minuten 50 niet in beeld is geweest. Dat vind ik wel bijzonder. Oké.